Mag ik u iets vragen? Ja, dat is voor Omroep Zeeland. Ja, dat is er inderdaad. Wat zit er hier nou onder deze theedoek? Ja. Er zit nog eentje onder, hè? Ik zie het, Doe ja. dat een keer weg, Joop. En hier zit er nog eentje. Waar komen jullie vandaan? Van Zuid-Zanden. En jullie fietsen graag hier een stukje in de buurt? Ja hoor, elke dag. Als het weer het toelaat, zou ik maar zeggen, als het fatsoenlijk weer is, net als nou, dan gaan we rondje fietsen en dan nemen ze mee. Want wat is er zo lekker aan fietsen? Ja, het is voor je eigen gezondheid ook, hè? Het is hier zo mooi in de ronde. Ja? Dus, Wat is zo mooi aan West-Vlaanderen? ja, van alles. Ik kan het niet opnoemen, het is alles mooi. De zee en de poldertjes. Want hoeveel kilometer fietsen jullie ongeveer op een jaar? Ja, dat weet ik niet hoor. Oh, dat is zeer verschillend. Ja? Mooi weer fietsers? Ja, dat waar. Ja, voor die hondjes wel, hè? En de winter fietst men ook maar zonder hondjes. En dan is het te koud voor die hondjes, hè? Maar waarom zitten nu die theedoeken Voor de eroverheen? zonne. Ja, nu zit hij niet hè. Maar als de zon ver zit, dan doen we die theedoek erover. Daar kunnen ook tekens zitten, net als als je onder bomen rijdt, hè? Kunnen er tekens zitten, dus ja, dat beschermt ook, hè? Tot ziens! Ja, tot ziens, hè? Lekker een rondje West-Vlaanderen aan het fietsen. Dat klopt. Naar Sluis. Helemaal naar Sluis, toch? Ja. Nou, helemaal. Zover is het niet. Want waar, Vanuit het Nieuwvliet. daar woont u ook? Nee, daar zijn we op vakantie. Op de Ja, camping. op de camping. Waar komt u eigenlijk vandaan? Uit Hellevoetsluis, richting Hellevoetsluis. Wat vinden jullie van fietsen in West-Vlaanderen? Dat is een mooi gebied om te fietsen, maar ook wel eens wat uitgestrekt. Dus bossen vinden we ook leuk. Maar voor de verandering is dit ook een hele leuke optie. Is dat ook leuk hier van de omgeving dat je heel snel in België bent? Ja, want we wilden ook van de week nog een tocht maken naar Brugge, omdat daar in Brugge zelf een hoop te zien is. Waar denken jullie aan voordat jullie altijd gaan fietsen? Dat we altijd spullen bij ons hebben, dat we niks vergeten hebben. Want? En wat? Van kleding, regenkleding, je moet allerlei soorten kleding meenemen. Want het kan regenen, het kan heel mooi weer wezen, je moet van alles bij hebben en daar moet je rekening mee houden. Wat drinken, wat eten. Als je geen leuk terrasje vindt, zorgen dat je altijd wat lekkers bij je hebt. En dan heb je overal je thuis. Meneer, waar komt u vandaan? Ik woon hier in de Langeweg, Aardenburg. En u bent een fanatiek fietser zo te zien. Ik ga er iedere morgen op uit. En waarom? Nou ja, dat is het leven in een heerlijk fietslandschap hier. Hè? Want wat En het is er zo mooi aan West-Vlaanderen? Ja, nou en of. We leven hier in een prachtig gebied voor de fietsen. Een van de mooiste die je maar denken kunt. Waarom fietst u hier zo graag in West-Vlaanderen? Je zit hier heerlijk rustig in de natuur. Hè? En je hebt op veel plaatsen waar het wat drukker is, heb je mooie fietspaden. En als je de binnenwegen pakt, dan heb je niet te veel last van auto's. Dus je kunt hier heerlijk fietsen. Hoor. Over de hele wereld heb ik nog gereisd. En als ik dan terugkwam, dacht ik altijd... Jongen, je woont hier in het mooiste stukje van de wereld. En dat denk ik nog steeds. Fietsen nog. Daar, hè? Tot ziens. Deze uitzending is mede mogelijk gemaakt door de provincie Zeeland en het Europees Landbouwfonds voor Plattelandsontwikkeling.